Jezus had reeds tegen zijn leerlingen gezegd dat hij zou moeten lijden en sterven, maar ook dat hij uit de dood zou opstaan op de derde dag. Tijdens het paasfeest, toen hij met hen aan het eten was, vertelde hij dat een van hen hem diezelfde nacht nog zou verraden en uitleveren om te worden gedood. Ze werden heel ongerust en vroegen elkaar wie de verrader zou kunnen zijn. Toen begrepen ze nog niet dat Jezus het over Judas had. Na het eten ging Jezus met zijn leerlingen naar de Olijfberg om te bidden. Plotseling kwam Judas naar hen toe met een groep mannen die zwaarden en stokken droegen. Ze waren gestuurd door de religieuze leiders en de hoofdpriester. Judas stapte op Jezus af en gaf hem een kus. Voor de mensen die met Judas waren meegekomen, was dat het teken om Jezus te grijpen. Ze namen hem mee naar de religieuze leiders om hem te laten veroordelen. Ze zochten een beschuldiging om tegen Jezus in te brengen, zodat hij ter dood kon worden veroordeeld. De hoofdpriester vroeg aan Jezus: "Bent u de Messias, de Zoon van God?" Jezus zei: "Ja, het is zoals u zegt." Daarom begon de hoofdpriester te schreeuwen en scheurde hij zijn kleren, terwijl hij riep: "Deze man heeft God beledigd. Hij verdient het om te sterven." Ze brachten hem bij de gouverneur onder de beschuldiging van verraad, het opstoken van het volk tegen de Romeinse autoriteiten en zijn bewering dat hij de koning van de Joden was. Toen Jezus maar geen antwoord gaf op de vragen die de gouverneur hem stelde, begon die hem te bedreigen. "Waarom geeft u mij geen antwoord? U weet toch dat ik hier de macht heb? Ik kan u vrijlaten, maar ik kan ook het bevel geven om u aan het kruis te hangen." Jezus antwoordde: "Niemand kan mijn leven van mij afnemen. Ik geef het vrijwillig op." De gouverneur bevond Jezus niet schuldig. Maar toen hij de menigte hoorde joelen: kruisig hem, gaf hij Jezus aan hen over en zei: "Jullie zijn verantwoordelijk voor zijn dood." De soldaten namen hem mee, trokken zijn kleren uit en sloegen en geeselden hem. Toen dwongen ze hem om zijn eigen kruis te dragen, door de stad naar de plek waar hij aan dat kruis zou worden opgehangen. Veel mensen liepen erachteraan en er waren vrouwen die luid weenden en zichzelf op de borst sloegen. Toen ze gearriveerd waren, werd Jezus op het kruis gelegd. Zijn handen en voeten werden aan het kruis vastgespijkerd. En zo werd hij opgehangen tussen twee misdadigers in. Eén aan zijn linkerkant en één aan zijn rechterkant. Ze hingen een bordje op met de tekst: "Dit is de koning van de Joden." De soldaten en de mensen die erbij stonden, schreeuwden tegen hem. Ze vervloekten en vernederden hem. Maar de Messias keek op naar de hemel en zei: "Vader, vergeef het hen, want ze weten niet wat ze doen." Een van de twee misdadigers, die tegelijkertijd met Jezus werd gekruisigd, begon hem te beledigen en te vervloeken. Hij zei: "Jij bent toch de Messias? Red dan jezelf en ook ons." Maar de andere misdadiger wees hem terecht en vroeg: "Ben jij niet bang voor God? Jij en ik hebben allebei onze straf verdiend, maar hij heeft niets verkeerds gedaan." En tegen Jezus zei hij: "Wilt u aan mij denken wanneer u in het paradijs bent?" Jezus antwoordde: "Vandaag nog zul je bij mij in het paradijs zijn." Midden op de dag werd het ineens donker in het hele land. Jezus riep luid: "Vader, in uw handen leg ik mijn geest." Toen stierf hij.
precies op dat moment kwam er een aardbeving en scheurde het gordijn in de tempel doormidden, van boven naar beneden. Een van de dingen waarvan de Joden Jezus beschuldigen, was dat hij zichzelf de Zoon van God noemde. Zij namen die uitdrukking letterlijk. Hadden ze het goed begrepen? Jezus had de macht om zijn kruisiging te voorkomen. Waarom denk je dat hij ervoor koos om te worden gekruisigd? Hoe weten we dat Jezus' dood geen toeval en geen onverwachte gebeurtenis was? Waarom beloofde Jezus dat de misdadiger bij hem in het paradijs zou zijn, hoewel die man geen tijd meer had om goede daden te doen of een leven te leiden waarover God tevreden zou zijn? En welke conclusie trek je daaruit?